maar die elements is die mekaar die ja. Ons het so bang voor te liewe in Zuid-Afrika. Daarom raak ek so das oor die kaapse hiphop. Dat mense dink, ek raak van my kop af. Maar een man kan seker nie vandag sy case bly nie. As met die action rip, wat die entertain nie. Wat die entertain nie. Dit is vir julle, luister net. Nou sometimes is daar keuzes wat ze maken in je leven. Nou voor jullie jong mannen wat nou hier is, young girls, ik wil jullie met luisteren dienen. Er is 2 keuzes wat ze maken in je leven. Of ze kies dromen, of ze kies straks. Ik ga jullie zeggen wat is dromen, wat is straks. En waar het maken ons gemeenschappen. Luister, maak je school klaar, bro. Maak je school klaar, bro. En zo niet dat zij focus op je loopbaan, bro. En dan met 3 kan zij week zoals een groot man, bro. Jouw eigen huis, jouw eigen kar, kan zij koop dan, bro. Opties en die optie niet zijn droom aan, bro. Die oor wat zij gekreid het, moet zij opmaak, bro. En luister naar je ouders wat jou groot maakt, bro. Maar dwellings is het ding wat jou gaan doodmaak, bro. Wat doe niet op je niet, sta die voor een pilot of een dokter. Misschien is zij een zakenman met een private helikopter. Gaan sta die voor een lawyer, advocaat of voor een preacher. Misschien in jouw familie, bro, het zij die eerste teacher. Ik hoop ze krijg die boodschap wat ik heb en wat ik zeg voor jou. Kan niet voor je doen, nie, want die keuzes, bro, dat deed bij jou. Hoop niet dat mag zin, alles wat ik voor je noem vandaag is maar niet om te zien. Zij moet groeien in je droom met zacht van. Ga je heen tillen, die mensen moet potentiaal besluiten. Wil ieder niet te draggie wies. Jouw leven is een geschenk, zo volg maar niet jouw dromen. Maak je zaakje is op jou, wat zij gaan kies. Als dromen of drugs, dromen of drugs. Dromen of drugs, dromen of drugs. Dromen of drugs, dromen of drugs. Kom ik zeggen wat van drugs aan jouw system. Verwoes jou van binnen, op een rijtje verkeerde vrienden. Jouw body kan maar fitness in de maan, drugs uit binnen. Dat maakt jou baie dom, wat baie goel, maakt jou slimmer. Kijk je te verwoes jou leven, zij doen allerhande dingen. Ze bellen op je tongen, kijk je buttons, maak je honger. Die eentjes in die dag gaan proeven, beschadig toch je longen. Niet verkeerde brassen, was, nou raak ze ook een nummer. Ons kinders moeten groter raken, wat meer laat me komen. Hoekom blij me toch ik daar met die probleem als je dwalm. Jouw kind is zeker vastgehouden, begint er ook nu skelm. En daar gaat zij op van, maar was laat hem in sy jellen. Want als je hom gaat los, hoor is het in de cellen. Misschien is het vermoeden, gemakkelijk als het rijp. Wat help je my zieken, maar om rechtheid te besluit. Van als die draag voor jou gevangen, is het moeilijk voor een skip. Want dit begin moest bij die okka, wat vandaag is het die vijf, wat? En kan je het tellen, die mensen moet potentie hou besluiten. Wil ieder niet te draggie wies. Jouw leven is een geschenk, zo volg maar niet jouw dromen. Maak je zaakje als op jou, wat zij gaan kies. Als dromen of drugs, dromen of drugs. Dromen of drugs, dromen of drugs. Dromen of drugs, dromen of drugs. Kijk wat maakt het nou, wie wennen ons gemeenschap. Terwijl in die staat dat ze weet, zij moet in die school is. Je ouderdom is niet wat in je zij moet op een stoel is. Jouw mami is die je school te wat, hoe kan ons zo onnoel is. Want één dag kan zij een dokter is, wat wil een Franse voel is. Je schellen in en schellen uit, kom weg onder hij pellen uit. Voor al die wat jou rug het broer, verlaat jou in die cellen tijd. Zij zit in die tronk terwijl je brassen buiten celebrate. Zij weet zij ze leidt die wat, ze stiek ook zo ze jaalde uit. Die vrijdag doen ze eetjes, die scharen wel ze dronkes. Zij bos jou liever op terwijl ze eindelijk bij je jonkes. Hoe voel je pa, als je in je kennis kelms is. En hoe voel je ma, als je in je kennis op dwelms is. Want los die skieterij van dit gaat niet gevechten brengen. En los die verderheid, hij tukken is een slechte ding. Wat maakt het sens aan je leven, doen die rechte ding. Want samen met God aan je leven is die rechte ding. En wat, kan je niet tellen. De mensen moet potentie hebben, schietelen, wil ieder niet te draggie wies. Jouw leven is een geschenk, zo volg maar niet je dromen, maak die zaakje als op jou. Wat zij gaan kies, als dromen of drugs, dromen of drugs. Dromen of drugs, dromen of drugs. Dromen of drugs, dromen of drugs. En die is ons dagelijkse system. Away, als jullie nog eens op. Ik wil het zelf lekker aan de club. Nice. Okay everyone, I'm Shakri man. Today I'm here with Mr. MP, Michael Palmer, die rapper. Alipad van Bradasa, Mike is nou in die kant van Kaapstad. Okay, Mr. MP, is there any particular reason why you chose the name MP? The reason why I choose the name is, ek hou het original. My naam is Michael Palmer, so ek kom original van my naam af. Ek gebruik die abbreviations, die kort af van my naam is MP, so I just make it for mense. Dat altyd jou MP gaan noem, as ek hoor dat sy is, my Mr. MP. Yeah. Now is there any particular reason you started hip hop or rapping?
Vir my is dit basically, ek was eers ek het getry om te dans, ek was te styf om te dans, ek het getry sing, die note was vals. Dus sien ek haas vir my 'n kans om te rap en hy moet ek begin rap het om die pen neer te skryf om my eie musiek te maak, want daar's baie wat jou gemotiveer het om te gesê dit. Yes, music, maar dis nie enige hip-hop is hip-hop met 'n message, so ek bring conscious music wat hy. Now, is there any particular impact you plan to have on children or people that listen to your music? Basically, I'm net om vir hulle te enlighten, om te sê, as positivity ook in music, and like I said, as different genres, my genre is, where I do conscious music, positive music, om vir hulle bietjie te educate, deur my rede vir die is, ek wil altyd 'n legacy agterlos, as timeless music, so mense kan dit luister aan een en aan een is die music wat gaan trend, jy mas music wat hy gaan wees vir jou, so wanneer sy voel, as 'n bietjie sê, as hy sê music, as hy voel, sy wil iets hê wat vir jou gaan opkikke, die music is altyd daar vir jou. Now, this isn't even related to the interview. Is there any particular song that you like that you have released or is unreleased at the moment? Songs wat unreleased tracks van my wat dit is basically ek is besig met 'n album, ek werk saam met Shout 6, jou 6 van die PE. Hy's 'n Beatmaker of the Year gewen by PHE Hip Hop Awards. So enige song is my favorite, sal altyd conscious music wees en vir hy wat dit nie ken is, maar ek wil maar net praat met dinge wat happen in die community, ons is 'n nasie, as tyd dat ons almal moet staan as 'n unity polisiestasie, gee ons gemeenskap 'n beter security, kinders raak gangsters val in die drugs, hoekom maar buite is geen opportunity, weet nie vir wat en vir hoekom ons stem nie, sien nie die meier die dag as hy wen nie, politiek gaan maar net als oor die pen nie, as jy dat julle nie doen goed, dat geen ons lewe in pyn, kinders verdwyn, even 'n meisie gevind in 'n drain, ek is nie vir likes of dit in die game, dis as 'n rappers is doen dit vir fame, ek rap vir 'n change, ek rap vir views, dink is vir fame, dan is ek confused, ek doen dit vir kinders en women abuse, rap oor die dinge wat kom op die news, is al die verkrachtings en al die moorde, ek het nie meer woorde, kom as 'n pot, die kinders, voor hulle in die tronke in is, 'n ouma is nou nog in trane, ek dink dit is weg van maande, ek sê my, wat is die planne, wonder my sê my, wat is die planne, want môre is dit sy, of môre is dit ek, wat kom ons dan nou al net op ons plek, is nie so maklik oor te rap, want die is my boodskap wat ek vir jou het, so please, hy is my favorite song, kan nie verstaan nie, het is op YouTube, Now, before we end of this interview, is there any platforms that people can listen to your music on, or any way they can find you on social media? Best part is, Mr. MP Music, I may search op TikTok,